Aan Jelle. Aan Jelle, eerste reactie. Hartstikke idee! Nou, eerste reactie. Hé, wacht even, hè. Ja, dat wie een zinderende race. Tot op het einde spannend, maar jongens, ja, sableert. Ja. Zinnig ben je hem. Ja, nee, maar dit is fantastisch, jongens. Ik ben boeten worden, dit is waar je de tocht. Ja, dat wij winnen zo'n jaar. Ja, fantastisch. Geweldig. Ongelooflijk. Ja. Nooit verwacht eigenlijk. Hopen. Heel erg hopen. En dat is ook wat we doen. Nou, we zullen er ondertussen het rondel zitten. Ik moet stil worden ook. We jaren zo verder. De binnenpartijleiders die jouw interviews onderwerpen. Actief lokaal, 0 zitten. Helpt het net. We krijgen nu de verdeling van zitten, van zetels. Van de Warrenpartij. VVD, 1 zit. VVD 1, ik weet dat hij mij krijgen hier. Gemeentebelangen, 1 zit. Gemeentebelangen ook 1 zit. PvdA, 2 zitten. PvdA 2 zitten. BVNL, 2 zitten. BVNL ook 2 zitten. CDA, 4 zitten. CDA 4 zitten. Windersaan. ChristenUnie, 4 zitten. ChristenUnie 4 zitten. Dat is knap. Die behoudt het al zitten. Zin, Zin, Zaan zitten. FNP. En FNP 8 zitten. Dus dat betekent dat FNP hier de verkiezings voorlopig dan wint. Nou, maar dat betekent echt, had ik het even hutten bereiken, je 8 en Zaan is 15 van de 29. Dan zoen ze ook nog een meerderheid. Ja, je bent ik weer in beeld. Meisje 2 aan, dus ja, ze zoeken dan meisje beiden regeren kennen. Zoek ze hier een coalitiefarmje kennen. Maar wat een euforie hier bij Aan-Jelle Soeboer en consorten. Aan-Jelle nog even heel kwaad. Aan-Jelle mag zo drinken gaan. Ja, jullie moesten drinken gaan, dan was het even aan het bier of het fris. Maar ja, dit is dus hij is al uitzinnig. Waar komt dit bij? Waar komt dit nou bij? Wij hadden een fantastische campagne viert, maar een fantastische ploeg mensen. Jonge mensen, enthousiaste mensen die vergeren wil. En dat straalt Maar waar zitten we eens? Want iedereen heeft een mooie campagne viert. Wij hebben mensen uit alle hoeken van de gemeente. We zijn een herindelingsgemeente, maar we zitten net één hoeken achter. We hebben mensen uit elke uithoeken, uit elk dorp bij ons op een lijst. En dat is de kracht die nou weer omschust. We gaan lietse winst pakken in Dokkum, in Kolm, in de Grutte plakken. En we zijn nog voller sterker worden als ooit in het dorpen. En dat is een hele goede teken, want Noord-Friesland kiest blijkbaar voor Friesland, voor sociaal Friesland, Mailkoor. En dat is geweldig, wat een jongen. Bij een stil van ding. Nou, ik hoop aan ze wel. Want ik heb ook een aanpraten raast. De stem slaat er super van hoor. Maar nog heel even, ik zei krijgt zien nu joggers 8 plus zand, maar alleen nog eens 15 van de 29. Ja, dan zoen je hem haast mij zien beiden een coalitiefarmie kennen. Ja, dat zijn alle keer dingen. Dat doet wel heel snel. En we willen een huisje waar we erbij hakken. De coalitie. We willen een stevige, goede, gefundeerde coalitie zetten. Die goed is voor Noord-Friesland. En die er jocht doet om wat de mensen op stemt gaan. Dat besluit even voor een kwart in de camera, wat was hier in de mensen in stemmers sissen. Ja, alle mensen die het vertrouwen in de FNP hebben, om welke reden dan ook, tegen tank. En wij zullen het uiterste best doen om die vertrouwen net te beschermen, maar om ervoor te zorgen dat die moet fjouweren hier weer op de FNP stemmen. Dank u wel. Nou, deze man heeft wel even het feest in. Aan-Jelle, hartstikke bedankt. Ik krijg een lief speeltje. Hartstikke bedankt. We zullen de orenpartijen, of zelfs ik even nog een reactie vrij. Ik kom wel letter even weer om vanuit een euforisch Iersenberg. In ieder geval wat de FNP onderlangt.